in eigen zin. Hi, Pippi Langkous, tollerie, tolleree, tolle hopsasa. Hi, Pippi Langkous, die doet haar eigen zin. 3 maal 3 is 5, wie wil van mij leren? 4 min 5 is 2, doe eens met ons mee. Ik heb een huis, een kakelbotgebouw, een aapje en een paard, gebruiken het gebouw. Hoi, wat gaan jullie hard? Doei! Doei! Joe, kom eraan hoor. Op.